Van harte gefeliciteerd met het 350ste krediet. En ik wil het team vooral heel erg bedanken van Credits op Bonaire. Mijn naam is trouwens Elwin Groeneveld. Ik ben de oprichter van Credits heel lang geleden al, 2009. Inmiddels zijn we actief in Nederland en natuurlijk op de 4 eilanden hier op de Cariben. Daar zijn we ontzettend trots op. En we zijn heel erg blij met ondernemers die gewoon echt van hun passie, van hun droom werkelijkheid willen maken. Dat is wat wij doen bij Credits. Samen met het fantastische team. Het team hier op Bonaire, het team op andere eilanden en in Nederland. En ik ben elke keer zo onder de indruk van hoe gepassioneerd ondernemers zijn. En hoe ze allerlei manieren verzinnen om in hun eigen levensonderhoud te voldoen, van hun gezin, zelfstandig te zijn, zelfredzaam te zijn, maar ook een bijdrage te leveren aan de economie op het eiland. En daarom zijn we ook heel erg blij met de samenwerking met de OLB. Want de OLB heeft natuurlijk als taak om het eiland welvarend te maken, beter te maken, economisch beter te maken. En daar helpen ondernemers enorm bij. Dus ik ben heel blij met dit moment en heel veel succes met je bedrijf.